Ik lees iets hier dat is zo indrukwekkend. Wauw, wie in de schuilplaats van de Allerhoogste God leeft, die slaapt eigenlijk in de schaduw van de Almachtige, staat er hier. Oh, wat een krachtige, inspirerende tekst in de Bijbel, zeg. En dan zegt de psalmist, ik zeg tot de Heere, mijn toevlucht en mijn sterkte, mijn toevlucht en mijn vesting, mijn God op wie ik vertrouw. Dit is wat we nodig hebben vandaag de dag. De hulp van de Allerhoogste God. Hij is een schuilplaats en hij wil een schuilplaats voor alle mensen zijn. Is dat niet mooi? Hij wil een schuilplaats zijn voor mensen die hulp nodig hebben. De Bijbel is een boek wat ons laat zien dat God een helper is en mensen wil helpen. Alles wat nodig is, is dat je tot hem komt. En dat je hem vraagt om je te helpen. En je kan tot hem komen, want zijn zoon Jezus heeft gezegd, komt allen tot mij. Die vermoeid en belast zijn, je hebt problemen, je hebt moeilijkheden, kom tot mij. Ik zal je rust geven, ik zal je helpen. Heel hartelijk welkom. Hij zegt hier, ik wil een schuilplaats voor je zijn. Je kan bij mij rusten. Ik wil je toevlucht zijn. Ik wil je vesting zijn. Ik wil je sterkte zijn. Nou, dat is alles wat we nodig hebben in dit leven. Dit is gratis hulp. Nou, gratis is ook niet helemaal waar, want hij heeft er duur voor betaald. Jezus heeft zijn leven hiervoor gegeven en heeft het graag gedaan voor jou en voor mij. Dus je mag hem vertrouwen. Heel veel zegen.